onder bij die poolgutters langs de pool. Hoor je niet, glad niet, hoor. Niet zwaar. Nee man, daar is moest de plek daar langs allen. Oké, gaan we wel. Erg. Ja. Nee, die blokjes niet. Ja. Nog niet mij allemaal met papa. Ook niet het beeldje van haar, want ook niet Janja, ook niet het beetje van haar, want als ik memories gehad en van haar, dan zit ik klein met haar papa. Shit, 6, gelijk 6, 8. Oh, niet laat praten, nee. Tandartsstoel is zo niet te zien. Zo niet het eerste wat die. Niet erg nee. Het droog is. Zij lijkt zoals ik het doe. Ik niet. Oké, dan gaan we naar de andere kant. Is het lekker?